voeden van Odo. Ai boy isa krona yede. De koi konso isaptaki ai aye koi kon. De no man pur a krona yede. A koni sanda tapiede. Na gado dieng. Dat me kan libi sawe libi ate disi. Me beju libi sma. Ai boy. Uno jabra. Pronto pour libie. Alibida wa fasie. Awa libi sa le libi. Na wa libi sa me fredete. Mana fu wande nyanga yu. Na fu tu de kori yu. Na fu tri de oigri yu. Na fu fode wa di tiri yu. Aluko bum, luko bum, luko bum. Luko bum na ngade yuda. Aluko bum, luko bum, luko bum. Popo ya ya ngade yuda. Mana fu wande nyanga yu. Mana fu tu de kori yu. Mana fu tri de oigri yu. Mana fu fode wa di tiri yu. Luko bum, luko bum, luko bum. Luko bum na ngade yuda. Luko bum, luko bum. Luko bum na ngade yuda. Mana fu wande nyanga yu. Mana fu tu de kori yu. Mana fu tri de oigri yu. Mana fu fode wa di tiri yu. Luko bum, luko bum, luko bum. Luko bum na ngade yuda. Luko bum, luko bum, luko bum. Luko bum na ngade yuda. Mana fu wande nyanga yu. Mana fu tu de oigri yu. Mana fu tri de kori yu. Mana fu fode wa di tiri yu. Luko bum, luko bum, luko bum. Luko bum na ngade yuda. Luko bum, luko bum. Luko bum na ngade yuda. Mana fu wande nyanga yu. Mana fu tu de oigri yu. Mana fu tri de kori yu. Mana fu fode wa di tiri yu. Luko bum, luko bum, luko bum. Luko bum na ngade yuda. Oya bisabika, oya bisabika. Luko bum, luko bum. Luko bum na ngade yuda. Wande nyanga yu. Mana fu tu de oigri yu. Mana fu tri de kori yu. Mana fu fode wa di tiri yu. Luko bum, luko bum, luko bum. Luko bum na ngade yuda. Nasenda ayu ati. Luko bum, luko bum. Luko bum na ngade yuda. Inamu denki. Inamu denki. Daki dake kori ni. Ibu ati dagini. Takade tumsi bangame. Inamu denki. Inamu denki. Daki dake kori ni. Deyu siti dagiyu. Takade tumsi bangaye. Inamu denki. Inamu denki. Kori hala. Daki dake kori ni. Deyu bifra dagiyu. Takade tumsi bangaye. Inamu denki. Takalo balobi. Inamu denki. Natali dagi dake kori ni. Deyu bebe dagiyu. Daki fa alobi. Inamu denki. Bifshi fosi. Inamu denki. Ebribi. Daki dake kori ni. Deyu mati dagiyu. Takade tumsi bangaye. Inamu denki. Inamu denki. Inamu denki. Daki dake kori ni. Ai Jarusuma nalima. Jarusuma anadroso. Jarusuma nalima. Jarusuma nawa
Aritori boy. Goedemiddag volgers, goedemiddag. Ik moest even lachen, want ik zag iemand zeggen, ik dacht dat je in Nederland, maar dan is er een met tijden. Dus ik woon niet in Nederland, ik woon in Jaja Suriname en ik woon lekker in Suriname. Aan mijn volgers, een goedemiddag. Ik zie Vincent, Ras, ik zie mevrouw, Minowa, Karine. Moet ik ben boos op Santoki, no? Je moet niet boos zijn, man. Weet je, elke breaking news is geen nieuws meer. Want we moeten weten toch, hoe sabi toch dat de Sansbo mituno. Dus voor mij is niets breaking news. Monique, het komt goed. Ja, je moet niet boos worden op de president, want ik weet dat heel veel mensen boos zijn. Ja, Boomvoerman, ja. De man, de boos op Santoki en zijn regering. Is begrijpelijk, ja. Ik ben niet boos, maar ik zeg, ik kijk wat er gebeurt. En als je soms dingen ziet, wat, ja, ik weet niet hoe ik moet zeggen, de regering soms doet en geen recht. Ja man, een echte Suriname ben. Ja, nog bedankt. Ik zie heel wat mensen uit Amsterdam, Den Haag. Ik doe de groeten. Volgers, we moeten niet boos zijn. We moeten ook niet te vroeg. Weet je, want ik lees alle soort dingen op Facebook en ik moet soms lachen. Ik bekijk dingen niet emotioneel. Ik bekijk dingen rationeel. En daarom zeg ik dat niet boos worden. Ujara geen ding. Laat me dit aan jullie meegeven, want je weet, ik zeg de dingen hoe ze zijn. Ik ben gebeld door minister voor LVV bij Belmi. En daarom moet ik bij go 3 uur, want ik had afspraak met hem om 5 uur. En mijn minister LVV taki, mi tega man Graad Hari, want Tusani. En mi sora man tak brada, if de man figo so doro, na ministerie, je kies probleem. En ik heb met tegen ook toe dat de krabu, want hij heeft een aantal krabben daar. En mi sora ma blak, smana de krabu. Na ministerie, van de lichtpaarse vooral. Want ik ga geen mensen zitten bespreken. Met tegen minister, if je op wang landbouwbeleid en een visbeleid, komt dat in zo. Dan zorg dat de krabu sa di na ton se har mang tak sa nego. In poer de man of i gide mo an trarok of i pot de man na kleef ya go chapu of dit san dati. Dus minister Arkimi, ik heb ook een aantal projecten met hem besproken. Dus nu is het aan de Pakira groep om te schrijven, om te kijken wat uit de bus komt. En dan ga ik jullie weer zeggen, sandu, sanadu, gidensma. Tide Mishitaki minister praat $1 miljoen grant. Ik had ook daarover gesproken, over de FAO, dat ze ook ontevreden waren. En ik heb een gesprek, als het goed is, volgende week dinsdag met de heren van FAO. Maar laten we kijken waar die grant gaat, waarvoor het gebruikt wordt. Ik heb ook een lijst opgevraagd aan FAO, de mensen die het grant hebben gehad. Koluku sare mij doen, je asrana volk. Want ik is grant voor EU. Want ik heb dat postcode loterij ne Jimoni Moro. Ja. Viren Mangal, ik kom erop. Ik geef je zo antwoord, vriend. Isabi, postcode loterij geeft geen geld meer aan Suriname. Wist om een stek te inschrijven, de no Jimoni. Want de map Jiwa Money, ik ben onderzoek aan dat hij voor paperpot. En ik ga het wel bespreekbaar maken, de man zijn ja money postcode. Want zo kunnen we niet verder. Wanneer Nederlanders hun best doen om ons geld te geven, moeten we het goed gebruiken voor Surinamers. Dat nam je wat te zeggen. Dus Siudin, Utaki. En volgens jullie mogen weten, het was een vruchtbaar gesprek.
Tot het moment dat ik terugkom en ga kijken wat de minister gaat doen voor de visserij en voor de kleine landbouwers en de low income. Volgens weet ik hou niet van mensen te bespreken. Maar me volg wat toe man. En misschien taki van nee jongen, Pakito Biervliet hè. Pakito Biervliet. Amo horwa actie en ik karsma kong voor horwa actie. Maar mijn actie misref af. Als het zo is het toen om gehoor actie, Pakito. Mina next aan juere. Maar infecteerdes maar zij waka baka you, soort agenda you abi. Sana you doel, nanga heer san zij want do. Volgens mij you sappe je libi. En volgens mij nanga you boom boom ton verstaan. If na 1 terabyte of 512 MB abi. No doe sa emotioneel. Doe sa rationeel. Mi ap respecti ki alaman. Ala actives. Alaman sa duang positief sani. Mano duang sani. Tak yo go nak you e de boss. Mino de voorstander fu Chamagua strati no. Wan Pakito Biervliet. If you know sap me verleden. Fu Chamagua strati. Ano fala kera. Yubos kopu. Omdat oli opo. De wan Chamagua strati. Volgens mij. Mohorep je rustig na ngayon. Wa me volki vanaf begin. Wa aantal uno. En die bedena. Nes, Sribi, leuk en mooi. Maar we zijn niet bezig met een show in Suriname. Het is heel serieus wat er gebeurt. Minus sap even bewust. En moet takke bakam na sa soort agenda je gebruikt. En smawa chari go wan srubu go nak you ede. Maar moet tegi kring me ati. If you want grow in politiek, no do. If you do, dan je shisa op sanga you. Want ik heb zoveel pakitos in mijn leven gezien. Net als jou in de jaren 80, 90. Maar is niets van later geworden. Dus if mina you dan veel rustig volg. Want a rotzooi sa u den no. Ano dankzij Santoki nanga Brunswijk. Ano Santoki nanga Brunswijk. Zij de yunem grab teksma. De go fes boter se oso. Zij ne teksma. Go fes adin oso. Dan heb je ballen. Dan heb je ballen als Pakito Biervliet. Maar kom niet lullen als je niet weet wat je wil doen. En heb een duidelijke boodschap naar je mensen toe. Want er gaan nog meer pakketten komen. En wat zeg je? Santoki moest bij Chara Oligua 25 golo. Ja? Dan mi bij Taki. De sma. De low income nanga no income. E de sma po wagi. De gide mo bon. De alle de man nanga de hey auto nanga de V8. Nanga de V10. Nanga de V60. Dan make them buy a dear oli. De potisma. Dan make them sma buy dat bij 650 nanga 750. Ja? Dat if pakket moest praten.
Dan mek want aantal distributorcentrums kom, mek de low income naar no income. Men ook tak as award samot kari. Van je tak en een bepaalde my taki. We moeten allemaal groeien. We zijn 5 tot 600.000 mensen. Want de regering staat bij beloof. So many. Alla de jari. De be aba makti na so many money. Wat me volg we allemaal op Facebook. En ik heb ook mensen in dienst. Sade mij schrijf alles aan zijn walo rotzooi sa mij schrijf aan ataki. Ni sap sa me beheer toch? Dus pakito tapu. Tap na nga show. Na nga de biggie man want to biggie man say pot you know. What is meer want you so money. No make me opotori brother. No make me opotori. If you play elite and you want good of your politiek, do it trafasi. No make me taxani sa you no mancha. Want je bent een politieke nerd. Want if je boemboe politiek verstaan en je volgt politiek, you denkt aan toki na Brunswick beba opa prijs. You denkt dat want die peur uno, mi ano san toki maar. Laat me duidelijk op padden zeggen. Mi ano via peer, mi nou een realist. Mi nou een realist. En if I go en mi shitak de mij doet mi o taking. Mansa sap mi mo taking. Daarom mo takwan sa tida mo no kara neng van mij. Het moor heeft het werk al gedaan. Dis nagi drisma sa mi doen. De man taki doet goed en zie niet om. Maar volgers, tamor doe roko. Isabi, de lichtpaarse en een paar de mabe play NDP'ers en gebruiksmalik toilet papier de trooibaka naar verkiezing. Zo heb je ook in andere partijen hoor. Ze vergeten wat de kleine heeft gedaan. En ze kijken naar de groten. Maar pikkie dat hè. Allur me lurwa aantal. Maar goed, Pakito. Me gwa 60. Me de vanaf mijn 16 jaar actief politiek. Me geboren in politiek. Me pabe de politiek man. Jong go leer politiek brada. Hera broer, Pakito ga politiek leren. En breng geen mensen op straat, want een man keer je zoeken de potis map ching. Ja? Want net zo NDP bij wat charisma wat straat, na zo man keri je zoeken de chip potis map. Dat je otek je biggie waggy, of na 4-5, soort veejerij, want mijn rij want broko die mek zitten. Ja? 15 jaar lang. Dus jum zorgu, dat iedereen rustig. Iedereen rustig. Want de pakiraf mi no go na ngay mee toe, era? Want net zo aan bij Bartu Sharmila. Mi warsko denk ba. Maar goed mensen. Mi hoop dat pakito arkisa metegen. Want het heeft geen enkel nut. Ga politiek leren jongen. Mensen, ik had jullie beloofd over de 400 wat de minister aangaf Bronto Somoharjo. Ik ben bezig te onderzoeken. En ik ga eerlijk zeggen. Ik ben op 3 namen. Ik zal nog niet noemen. Ik ben bijna, eigenlijk heb ik 7 hoge bloedtabletten moeten drinken. Want ik heb een bribi samishi en sami onderzoek. Ik hoop dat ik vrijdag klaarkom. En die Pakira groep van mij klaarkomt. Maar als het vrijdag niet lukt, dan kom ik maandag over de beleidadviseurs. Want Sademang doet dat idee, volgens mij, president Santoki. Dus, kom je nou wijde voeren uit. Maar Sami Wantaki, want taki dat president teken, Giwan Lomang is ook niet waar hoor.
De president mag tekenen boven schaal of vanaf schaal 12 naar president. Beneden 12 naar minister. Daarom onbeschuldig zomaar volgers en personen die dingen op Facebook. Want ik heb alle wetten onderzocht. En ik heb een deel gelezen. Want afvoeren mensen onderzoek is tijd. Maar u mag wel weten. Vrijdag of maandag ga ik wel een aantal mensen uitkleden. Wanneer ik zeg dat ik no inkom, mensen van Flora, mensen van Latour, mensen van Tamenga, Hannaslus, mensen van Guyaba en mensen van Pokigrong, gestudeerden, niet aan hun werk kunnen komen, omdat ze een bepaalde naam niet dragen in deze maatschappij, dan vraag ik me in gemoede af wat er gaat overblijven van onze jeugd. Today, te go in supermarkt is je allemaal edespang, alles nee zij kost je. Alle prijzen verhoogd. Dan met tegen dat ik een regering die ziet. En ze begrijpen het wel, ja. Met dat een boom voor supermarkthouders. En de man tegen me dat dit nog kan, met dat maar broer. Als ik zeg het aan het deel, hij kon. Maar goed. Ik hoop dat ik president en vicepresident. Ik hoop dat ik vicepresident communiceren gaan volk. De man takken gaan volk. En de man gooi naar de man, takken naar de man, voor de RR naar de DR. Want we assembleelid tegen want to RR, ik ga die naam nog niet noemen. Een man tegen Grad Hari, jullie krijgen weinig geld, jullie moeten niets doen. Assembleelid daar. Niet van de oppositie, laat me duidelijk zeggen. Van de coalitie. Meneer assembleelid van Wanica. Je moet voorzichtig zijn wat u zegt aan uw RR en DR's. Shameful, assembleelid. Ik ga uw naam wel noemen een keer. Maar u moet ophouden. Want u gaat het beleid van de president en de vicepresident frustreren. Met dat Nederlands, hè? Als je gefrustreerd het beleid. Want if jullie assembleelid. Ik tegen u er dat ik money zou kiezen. Komt dat je na jonkie money kiezen. Dat je tegen de man. Assembleelid. Dat je is door in DNA. Heren nou. Bepalen voor DNA-leden. Isabi, mijn actie van DNA-lid, las. Weet je hoeveel scholen zijn in Suriname? Weet je hoeveel openbare scholen zijn in Suriname? Ano sabi ara. Want hij houdt zich niet bezig daarmee. Want DNA-lid. Mishing. Mi ano DNA-lid. Daramitaki. Ala RR musabe resort boom. Ala RR musab ome skoro, ome gehandicapte, ome potisma ching, ome potisma, ome baby e geboren, you musabi. If you not RR lid. En DR. Want DNA, RR moest tegen DNA. Virginia, ik ga uitkleden. Maar soms moet je ze een beetje wakker maken. Laat ze hun werk goed doen. Maar ik heb mij geërgerd aan deze DNA-lid. Want ik heb hem ondersteund in Paramaribo. Maar ik ga het wel zeggen als hij niet verandert.
Ik schaam me dood voor aantal DNA-leden. Je bent DNA-lid en je bent vaste commissie van een bepaalde ministerie. En je weet niet hoeveel staatsbedrijven een ministerie nog aan. Dan moet je je doodschamen als DNA-lid. Maar schrijf alles aan. In sabi wet. De je een vaste commissie voor een bepaalde groep. Mishitak as is gayadin. Takitak 10% no, of 20% no. Asis. Gayadin. Iedereen moet inleveren 40%. Die toppers met die top salarissen. En geen alle staatsbedrijven. Alle directeuren van Telestuur, SWM, allemaal zijn verdiend dala. SBB, alamang. 40%. Want allemaal zijn god dapen na die eigen belang agersi. Daarom is taking. Tingi foru. Ne draai long to zomaar. En luku pam saka. Dat saka nyala zani. En nyala dik de sani. Ano zomaar met taki. A deze mo bigi kade neng wisranang. Dat de want chirmi. Want waarheid. De mano lobby. De mano loba aware. Maar goed. Dan volg wat trasani. Yo. Libis mato. Tede kon gudu ko ba. Nanga de potis ma money. De yapuang wiswasi de preciso mo bigi karamang. Want mi fenama lagi. Dat je kon tegisma. Dat wanneer je geen geld hebt, moet je geen auto rijden. Meneer Roy Boudou. Je tegi desma. De chisma. Sa gudu yutide. Tak de mij kari olie shake ano meer. Want me mars bij olie shake. Je bent een. Je bent een. Eigenlijk. Temiti. Isap tak alama sabi wisha minister. Temiti persoonlijk mo. Wiswashuera. Roy Boudou. Na de potisma. Ik denk naar Roy Boudou. Na de service station. Na de chisma. Sa ik denk 40, 50 golu. Ik denk naar you. Na service station. Na de low income na no income de hustle ik denk na Roy Boudou Enterprises of je karasa, maar ik denk altijd naar jou. Want je verkoopt rommelolie, je mixt je olie. Ik heb het vaker gezegd. Maar vandaag ga ik het publiekelijk zeggen aan mijn volgers. Dan ga je vandaag aan de dag zeggen dat de regering en de vorige regering, je hebt al die regeringen heb je gestolen van de regering. Je hebt altijd je gelden gevraagd en gehad. En dan speel je olie shake. Je legt de staat op, omdat het nog niet bewezen. Laat ze grondige onderzoek doen. Laat ze grondig. Breng mij voor de rechter dat ik het heb gezegd. Breng mij naar de rechter. Dan zal ik. Je bent gewoon een dief van de staat. Ik heb het gezegd, nou gezien. Dan vandaag komen die ali kleine wel jaren nou. Volgers, pakito na ala de massa met hij. En plaatje tegen ze moeten niet naar Roy Boudou meer gaan denken. Dat je wangwa plain. Wel jaren volgers. Alles maar zijn arki. Uno go denken maar naar Roy Boudou Enterprises. Uno go naar service station, transfer station de. U gaat denken naar de transfer station. Libi Roy na nga Boudou na nga ke oli. En chocolade Mars oli. Dat tide yo ko tegi mi. De chima say bij de ala de mark. De man say de auto. De man go los $100 na $200 af. Yo ko tegens maar dan moeten ze geen auto rijden. Waar woon je? Woon je in Singapore?
Of woon je in Arabië? Want je doet dat je olie sheikh bent? Wanneer ik praat over natuur, je moet oppassen, Roy Boedoe. Je moet oppassen met de natuur. Want jij hebt gegeten en gevreten van diezelfde kleine mensen van Saramaka, van die Keri, overal waar je olie hebt geleverd of levert. Dan ga je vanaf zeggen, de Chima moest pot de auto, dan moet de naam rij auto. You sap van de Libisma en survive. Wat is je social return naar de bevolking toe? Wat doe je voor het volk wat je verdient? Zoveel geld. Of jullie allemaal alles gaan meenemen naar weg naar Zee of Sarong Uday. Wat doe je voor het volk? Wat geef je terug? Half cent? 1/10 cent? Begin terug te geven aan het volk. Want jullie verdienen van diezelfde arme volk. Van die low en shelter. Ik praat niet over die miljonairs. En hoeveel miljonairs heb je in Suriname? Meer uit tante, meer liefde voor de potisma. Dat is maar voor Flora. Dat is maar te bij mijn product. Dat idee je kon taki. Roy Boedoe. Je bent nu God geworden. Want je gaat zogenaamd deze regering ondersteunen. Maar je hebt van al die regeringen heb je gevreten. En gegeten. En je hebt jezelf ook verrijkt. Dan kom je onze kleine Surinamers. Huh? De low income. En de niet income. En die hustelaars. Die 50 en 100 SRD. Dan mag ik vandaag niet de waarheid spreken. Dan wil je me daarvoor doodmaken. Wel, jere no Roy Boedoe. Ik maak flyers. En ze moeten niet meer bij Roy Boedoe. Geen enkel service station moeten jullie morgen tanken. Uno tank naar Roy Boedoe vanaf Tamara. En Roy Boedoe, mio op een campagne tegen jou. Mio op een campagne. Surinamers, worden we één of niet? Gaan we één worden? Laten we deze man boycotten met zijn grote bek. Zijn grote uitspraak. Je hebt al die jaren gegeten van deze arme Surinamers. En vandaag aan de dag kom je zeggen ze moeten een auto niet rijden? Omdat de vorige regering, waar jij ook olie hebt geleverd, waar jij ook geld mee hebt verdiend, dan kom je nonsens uitleggen. Wel volgers, delen jullie deze boodschap. Morgen, vanaf morgen, geen enkel Roy Boedoe tanken. Laten we één worden en bewijzen dat we één zijn als Surinamers. Laten we één zijn als Surinamers een keer. Door deze kapitalisten die zich hebben verrijkt met dezelfde arme Surinamers. Dan ga je zo met je Surinamers omgaan. Je bent de grootste klootzak in dit land. Met hetzelfde geld heb je geld. Je koopt een huis in Amerika. Je koopt een huis in China. Je koopt een huis in Holland. Je kinderen studeren in Holland. Je kinderen studeren met wie's geld? Met diezelfde Surinamers. Diezelfde arme mensen. Diezelfde boeren. Dan kom je zeggen dat ze geen auto mogen rijden? Is dat hun niet gegund? Ik zie dat ik van een van mijn volgers bumperstickers kreeg. We gaan een campagne. Pakito, dat moet je doen. Criticus, dat moeten jullie doen. Dilip Saji was landvernietigd. Doe dat. Ik kom ook een keertje op met hem. Verhoog cement en dit zonder niets. Ik heb het over Roy Boedoe. Mensen, worden jullie één? Worden jullie één? En tank vanaf morgen geen enkel Roy Boedoe Enterprises. Niet meer tanken. Als je anders er is Sol, dan maak ik reclame voor Sol. Ja? Ga je naar Sol en die andere. En als je weet dat het daar Roy Boedoe olie wordt geleverd, no go tank. No go tank. Met Begunu. No go tank.
Laten we kijken, koospa anu makandra mensen. Laten we ze afleren. Want dezezelfde gasten maken misbruik van onze Surinamers. En dan hebben ze grootspraats. Grootspraats hebben ze. Dan komen ze lullen. Dan ga met je oliecheck, ga naar Arabië. Ga daar leven. Want je zet je hoge auto V12 te rijden. Maar zelfde Surinaams geld. En dan vandaag ga je zeggen, wel luister nou. Laat me jou niet uitkleden. Met de rotzooi met Shell en andere maatschappijen die je doet. Laat me geen dingen zeggen. No suku say no man charoy budu. Want je denkt dat me mina sap furu. Uno denkt dat sa mina furu. U sen wan like him kom ba u denk mi botap mi back. U sen wan like on top. Wel dat u sen ete 60 gim kom. Tede ano bigi pori da sa lukus mane. Mina langa libi ma oshi. Mo soru af toe. Want alles beschuldigt dit en dat. Dus meneer Roy Boedu, mensen volgers niet tanken. Uno go tank. Ja? Uno go tank. Volgers, ik kan me soms dood ergeren aan een paar ziekelingen in het land. Mensen zijn ziek aan het worden. Ze zien het vliegen in het land. En dan zeggen ze dat kleine mannen geen auto's moeten hebben. Want als je geen geld hebt, moet je geen auto rijden. Je bent een van de wiswassie Surinamers. Nankusing heeft jou gezegd. Ja? Me tag you dat die. Want ik vreet niet van jullie. Ik eet niet van jullie. Dat mag je ook weten. Meroko tranga. Want massa sabi meroko 1:40 uur. Me sap 3 uur met 3 nomo. Ja? Pakito! Weet je wat je moet doen, jongen? Ik moet peper exporteren, toch? Neem de mensen van jou, zoek een stukje land, ga peper van me planten, hoor. Dan kunnen we exporteren, dan kunnen we dollars naar Suriname brengen, dan is je van Asano Saka. En hiermee ga ik afsluiten, mensen. Nanga dismo tapu, en ik had eigenlijk, I want esseboom. I want esseboom, stranamang, mi lobby stranang. Mensen, ik ga afsluiten. Ik wil het niet te lang houden. Ik wil jullie allemaal bedanken. Heer Grondtapu, ik zie Amerika, ik zie Duitsland, ik zie Nederland. Iedereen waar Surinamers zijn. Ik wil jullie hartelijk bedanken om te volgen. Delen jullie. En niet bij Roy Boedu tanken vanaf morgen. Ja? Laat het voelen hoe wij Surinamers zijn. Ja, ik ben laat, jammer. Je zei toch, SLM komen? Ja, SLM komen. Je zei toch, SLM komen. Laten we meneer Roy Boedu boycotten. Morgen, u tank naar Roy Boedu morgen. En if u sape mij lever olie, no tanken dat per morgen. Sol. Ik ga reclame, is een Surinaams bedrijf. Sol. We gaan tanken naar Sol vanaf Tamara. Mensen. Dan gaan we afsluiten. Ja, het is 36 minuten ongeveer. Maar ja, ik wil het kort houden. Ik ben vrijdag terug met onderzoeker. En dan moet ik zoeken toe pakira eten jongens aan wat komen met vrijdag toch. In de soort pakira ik kom. Ai, fijne avond, Kamlawati. Roy, India, Milo vergeten. Ik heb je morgen. Ciao mensen. Sranang Kondre. Wie Sranang? Onthoud, wie Sranang. Laten we elkaar bundelen. We zijn allemaal Surinamers. Ja? Dus vanaf morgen niet denken. Ciao. Vieren we vrijdag. Ja? Mangal, ik geef je antwoord vrijdag. Napuna wa trase ni ka foto.
Baby, ala uma vez Esa es la sala. San Antonio, come volete, come fufeina. Ay, Melanie, bedankt hoor. Ay, bangga. Ya le tiara bravo. Ay, kuya Merang Equally. Shaisa Skype po na ako. Macintosh kuya na ako. Aran Bahadur. Salon. Mudik ni Boss One of Channel Stars. Ito na pumintriso sa ugri. Uno sa frede, uno sa fado, no. Kamlawati dalu ko na ako. Good message, ciao ciao.